Yo, wat op kijkers van Gonzi Games, welkom bij een nieuwe survival reeks slash alles en nog wat erop en eraan. En ik ben weer niet alleen, nee, ik ben samen met Jerry en met Hiko. Yay, ik ben er weer en ik ben nog steeds hard aan het werk. Ja, kijk, waar was jouw mijn hierboven ergens, toch? Ja, daar zit ik al niet meer in. Ik ben alweer, dat is op passé. Ja, ik had ook wat gevonden hieronder, maar ik wacht even. Zullen we anders even een slaapje doen? Slapen? Ja, goed. Wordt het licht? Ja, Jerry heeft zijn bed nog niet, hè? Nee, Jerry. Ja? Waarom heb je je bed nog niet? Hè? Huh? Dan gaan we slapen doen, want dan kunnen we zo meteen mijnen. Nou, weet je, het probleem is, ik kan dus niet nu terugkomen. Nou, als jij Jerry gaat zoeken, dan ga ik deze item mijnen. Het probleem is, ik zit op dit moment ergens halverwege die gigantisch hoge berg. Oké, nou ja, dat gaat al. Ik heb in ieder geval jouw bed, heb ik in ieder geval mijnetjes gedaan. Dus als je die wil hebben, dan moet je hem daarop halen. Ja, ik kom als ik zo meteen het pad naar boven toe af heb. Ah, pad. Ha! Als ik het pad zo naar boven af heb, dan kom ik hem even ophalen. Oké, nou hij zit bij mijn kistje. Ik heb eronder een grot gevonden, dus daar ga ik naartoe. Ja, ik ga naar de top van die berg. Dus we gaan deze allemaal even lekker mijnen, denk ik, hè? Het zou kunnen dat jij die grot bedoelt waar ik nu in zit, die nu leeg is, zeg maar. Geen idee, hij is helemaal onder. Helemaal onder. Helemaal onder. Bedoel jij, ik sta nu in de opening. Oh nee, jij loopt allemaal, ik zag je lopen. Oh ja, vind je het weet, ik ga dat proberen voor het einde van de aflevering de top te behalen. Als ik het zo bekijk, moet ik nog 100, 200 blok of zo. Nou, dan wens ik je heel veel succes. Ja, nou, dat komt goed. Ja. Hey, waar het trouwens? Waren er trouwens potatoes in die village? Nee, hè? Nee, we hebben alleen wortels. Dus, jammer. Maar ik zie hier nou een skeleton en die is mij aan het irriteren. Oeh, hij gaat naar daar. Is het. En ik heb geen bones, dat is jammer. Arme skelly. Skeletons hebben ook gevoel, hoor. Is het zo? Ja. Yep. Nou, ik vis in mijn pot. Hey, doe. Dit is wel een awesome cave. Jee, I have him! Alle mobs buiten aan het slachten. Ja, we hebben eerst besloten om heel veel resources ondertussen te halen. Belangrijkste resources. En daarna gaan we straks gaan we rondlopen. Leuk kijken voor een leuk plekje. Zo. En dan gaan we daar beginnen met te bouwen. Ja, iedereen zijn eigen huisje eerst en zo. Dus, maar ja, denk jij, hey, tof. Ik wil een keer meedoen. Laat even achter in de reactie. Dan mag Rico iemand uitzoeken dit keer. Wat zeg je? Alleen omdat hij een kikker is. Ja. Oh, fuck je. En elke kikker moet zijn prinsesje hebben. Ik ben geen fucking kikker. Nee, hij is een pad. Maakt niet uit. Het is allemaal hetzelfde. Nee. Allemaal. Nee. Ja. Hetzelfde als sneeuw, dat is ook gewoon regen. Ja, dat is ook zo. Ik had eigenlijk gehoopt dat je een discussie ging erover. Ja. Nee, ik geef je voor deze ene keer gelijk, omdat ik weet dat jij gewoon wilt dat ik een discussie ga voeren die nergens over gaat. Dat is meestal wel zo. Hey, ik heb bloemen. Wat zijn dit voor bloemen? Dat zijn gladiolen. Nee, een poppy. Een poppy? Een poppy. Nog meer lava. Waarom is hier zoveel lava in de... Oh, ik heb de zee gevonden. Dat was nog beter. Ik zit op een diepte van 50 jaar gewond. Ik heel... ik ga gewoon naar beneden graven. Dan, jongens! Beter dan waar jij op zit, Jer? Jongens. Ja. Ik heb de top bereikt! Ah, ben je toch een keer de toppunt? Holy shit! Oh, kut, dat is het einde, er zit een witch op de top! Nee! Een heks! Dat is echt waar? Witch. Ja, die spawnen nou ook overal, hè? Die spawnen niet meer in. Ja, maar. Nee. Dan gaat hij dood, dan lag ik echt. Ja, dan gaan we echt op die berg, dan gaan we daar een botje neerzetten. Rip Jerry. Nee, een vlag. Een vlagje. Ja, sowieso ga ik even een vlag maken hier, hè. Nu ik er ben. Maar ik zit ons niet helemaal op de top, zie ik nu net. Maar ik zit wel, ik hoef niet meer gelukkig om te minen. Yes. Deze, oh, beter. Oh, ik hou van zombies. Die zombie dropt namelijk een potato. Hey, nice man. Nee, spiders! Nee! Jerry, je gaat er niet dood, hè. Ook. Welke level zijn hier? Nee! Ja hoor! Dames en heren, de eerste moord. Ja. In deze aflevering, want de vorige aflevering was ik dood gegaan door een zombie.
Nee, ja, de vorige aflevering viel ik van de berghand af. Oh, dus je bent al twee keer dood gegaan? Ja, maar ik neem risico's. Ik klim bovenop een gigantisch hoge berg, waar spiders en dingen zitten. Ik heb net 12... Maar dat geeft me wel een mooie gelegenheid om nu mijn bed op te halen en dan weer terug te gaan naar die klimplek. Kan je niet. Ik heb weer twee caves. Daar voelt een enderman mij aan. Twee caves? Wat een raciste beesten! Zeker omdat je zwart bent. Ja, sowieso wel, want ik word door alles aangevallen. Die donderop, gek. Donderop. Donderop, gek. En toen was Snicker. Nu. Ja, nu. Godver. En dat is de tweede keer al. Nou, dan ben jij goed bezig. Ik vind het niet meer leuk. Kees, dat was gewoon een tunneltje door de berg. Oh. Helaas. Een tunnel. Oh, het is wel een dikke cave. Lijkt het. Er zit in ieder geval wat kool in. Maar die enderman voelt mag je kan ook smaken van kool, hè? Tegenwoordig. Ja, klopt. Hoi. Dat klopt. Als gods moet deze keer niet zo heel moeilijk zijn om naar boven te gaan, want ik heb een heel mooi paadje achtergelaten. Dus... Ja, maar bij jou weet je maar nooit, hè? Met een beetje geluk ben ik gewoon weer binnen een paar minuten boven. Een paar minuten, oké. Dus ja, heb je toch wel gelijk, aan het einde van de aflevering ben je boven. Ik was net al boven. Ja, maar dat was niet aan het einde van de aflevering. Nee, alsnog, maar aan het einde van de aflevering ben ik weer boven. Dat hoop ik tenminste. Ja, en ik ben hier naar beneden aan het mijnen. Het zijn wel mokervette bergen trouwens. Alleen ik kan helemaal niet meer vinden waar ik net naar boven ben gegaan. Moet je goed zoeken. Ja. Het is verdomme je enige doolhof van bergen. Nee! Skeleton! Fuck. Ik ga er even een paar achievements doen. Ik ga mezelf beloven dat ik elke episode minimaal 1 of 2 van die achievements. Nou, ik denk vorige episode niet ze raken met hun tijd al op, hoor. De achievements. Wedden? Kijk, hier komt er al weer een. En boom. Time to farm. Oh, je hebt hem hoog gemaakt, zeker. Yep. Dirty ho. Hey, die ho, ho, ho. Ik word en nu? Aan. Weet je, ik doe er gewoon nog een. Ik ben er toch bezig. Ja, nou hou je niks meer over voor de volgende afleveringen straks. En dan gaan mensen jou haten. Oeh. Oh my god. Ja, maar dan haten ze me wel, omdat ik gewoon te goed ben. Klopt. Maar dat bedoel ik maar eerlijk gezegd te zeggen dat je de volgende aflevering gewoon geen achievements meer kan doen. Maar als het dan te moeilijk wordt om in één aflevering te kunnen uitvoeren. Te moeilijk? Haha. Wat is dat? You're not God! Nee, Lord, geef wat aan een enderdrek en overvloog. Ja, wat okay, voor? Je hebt te veel berglucht binnengekregen volgens mij. Berglucht is juist goed voor je. Dat is waar, ja. Nee! Oké, dat was de derde keer. Ik word hier echt heel koud. Nah. Elke keer dat ik een achievement krijg. En fell from a high place. Ja, ik word die gelijk weer af. Oh, je bent wel het zondebokje vandaag, hè? Hij is de meest productieve van onze drie. Ja. Ik ga het weer naar die bergtop maken of je het nou leuk vindt of niet. Tegen die tijd dat hij op die bergtop is, zitten wij al zwemmen in diamonds. Ja man. Hebben wel een grote. Daar profiteer ik dan ook weer van, hè? Nee, want jij zit op die berg. En dat maakt niet uit, want dan mine ik gewoon eventjes 2 meter. Weet je wel hoe duur jouw begrafenis steeds is als jij steeds doodgaat? Ja. Wij moeten dat betalen, hoor. Ja, ik kan het wel betalen. Ja, maar straks als ik eenmaal straks op die top van die berg ben, dan zijn jullie weer dankbaar. Voor wat? Wat neem je mee de hoogste berg in Minecraft? De hoogste berg die ik in Minecraft kan bedenken beklommen heb voor de serie. Oké. Okay. Nou, dat wordt een lange serie dan. En dan ben ik boven. En dan ben ik helemaal luisteren. Dan ben ik straks boven. En dan. Dan denk je, ja, maar dan ben je boven. En dan wat? Nou, kijk, dan ben ik boven. En dan heb ik het mooiste uitzicht ooit. Nou, het zal wel, hè, shit zegt. En dan bouw ik mijn huisje daarboven. Daar ben ik heel blij. Ja, ik ben hier nou op... Enig probleem wordt, als ik ijzer wil gaan minen, moet ik ongeveer 300 blokken naar beneden graven. Dat kan ook leuk zijn. Nee.
Niet echt. Ik denk dat ik hier naast mijn bed straks moet gaan zitten. Oh ja, je had een bed voor mij, hè? Ja, ik had een bed voor je. Misschien als ik nou slim was geweest, had ik die meegenomen, had ik even in liggen pitten. Had ik halverwege elke keer op de bedden gezeten. Ja. Maar ik ben wel een beetje laat mee, hè? Ja. Maar ik heb wel een woedend hoofd, dat is een voordeel. Wat voor level zijn jullie? Ik ben 4. 0. Maar hoe dat nou komt, dat weet ik ook niet. Het lijkt alsof ik geen XP meer bij krijg. Het lijkt alsof je steeds doodgaat. Ja. Ja. Nou, misschien, stel voor dat ik nou weer opeens nu dat ik gewoon in één keer 30 XP levels krijg als ik boven de top van die berg kom. Elke keer als ik op de top kom, krijg ik 30 XP levels. Hey, Jerry, je kan ook zo bekijken. Je moet blij zijn dat als je doodgaat, heb je bijvoorbeeld die min 10, min 20, min 30, min 50 experience. Mwah. Kom wel goed. Mijn voet raakt op. Dit vind ik niet zo fijn. Dus ik ga ik heb redstone gevonden. Ik heb alleen geen iron. Ja, ik heb wel iron. Maar, ik kan geen dinges maken. Nee, dan moet ik straks weer terug. Maar toch god. Ik heb geen voedsel meer. Heeft iemand al dia trouwens? Nope. Nee, ik heb nog geen dia. Ik had net bijna dia. Oké. Misschien is dat niet bij de top van de berg lag het. Hey, misschien is dat een leuke uitdaging voor de... Voor de volgende aflevering, wie als eerst dia vindt? Nee? Wat vind je daarvan? Nee, dan beginnen we met onze eerste uitdaging. Wie als eerst dia vindt? Ik zeg... Nee. Die maken geen kans. Ik zeg, ik doe niet mee. Deze sla ik over. Oké, nou dan gaat het tussen mij en... Ik zeg, volgende aflevering, hè? Volgende aflevering moeten we dia hebben. Oké, dan blijf ik hier even een aflevering staan. Heb je dia gevonden? Ja. Hey, nice man. Ik wacht wel even, ik ga me nog niet mijnen. Ja, het is echt volgende aflevering. Maar hij had dan niks gezegd. Nee man, had dan niks gezegd, dan verpest je het weer. Godverdomme. Wacht, hè. Weet je, ik loop er naar buiten, ik weet precies waar het is, ik weet precies welke kant ik op moet. Dan kill ik even die koe die buiten stond. Weer een achievement namelijk. Koud tipper? Ja. Yep. Oh god. Hey. Ah nee, daar moet je ladder voor hebben natuurlijk. Oh god, 3 hartjes. Ja, ik ga in ieder geval bij deze ga ik de aflevering weer afsluiten. Wacht, bijna bij de top. Ja, dan ben je nou te laat. Jerry, je hebt het niet gehaald, sorry. Jawel. Nee. Ik ben nu bijna bij de top namelijk. Als je nou nog even 1 minuutje wacht. Nee, dat is te lang, daar. Sorry. Je zit helemaal boven op die fucking berg. Kom daar eens af. Wacht, ik heb een boom, maar ik heb geen arrows. Dat is wel weer een beetje. Ja, ik heb een half hartje, dus ik maak geen schijn van kans. Nee. Hey, mensen, bedankt voor het kijken. Ik zeg, vergeet niet te abonneren op mijn kanaal. Vergeet niet te abonneren op de andere kanalen. En vergeet niet te liken natuurlijk. Hè. Dan zien we jullie de volgende keer. En dan gaan we kijken wie het eerst de dia heeft gevonden. De berg als eerste even geklommen, bedoel je. Ja. Ik ben nu buiten. En ik zie weer... Ik ben op de top! Ja! Yeah. Ja, maar je hebt geen bewijs dat je op de top bent. Ik zie nu een dia zo. Ik zit nu in Gia zo. Dan kan je het heel mooi in je dingen plakken namelijk. Weet je wat? Dan doe ik dat de volgende keer als thumbnail, ja? De volgende keer als thumbnail, Jerry die op de top van de berg staat. Jerry de bergbewoner. Dan maken we een paar geitjes erbij, een paar schaapjes erbij. Nou, dan is het helemaal... Hey mensen, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Later. Later.